Bon, bonjour Martin. Tout d'abord, je vous remercie d'avoir accepté de répondre à nos questions. Et tout d'abord, je voulais juste vous demander de vous présenter. Ja, bedankt. Ik ben Martin Mombalonja. Ik kom uit Congo. Ik ben Nederlands sinds 2001. Ja, wat kan ik meer zeggen? Ja, ik ben hier gekomen als vluchteling. Dus kort zeg maar, dat ben ik. Et vous avez dit que vous venez du Congo-Kinshasa. Klopt. Et vous êtes demandeur, vous êtes réfugié aux Pays-Bas. Ja. Une fois en fuir le Congo, qu'est-ce que vous avez apporté avec vous? Nou, toen ik vertrok, ik had eigenlijk niks meegenomen. Helemaal niks. Maar toen kwam ik hier in het opvangcentrum. Het was in Gilles en de Gein, daar in Breda. Had ik een meneer ontmoet, die heet Willem Kramer. Hij werkte toen bij vluchtelingwerk. Die gaf mij een woordenboek. En dat was de eerste schenking dat ik gekregen heb. Toen, voor mij het was de belangrijkste. En dat heb ik nog steeds. Ja. Dus dat is. Et qu'est-ce que ça représente pour vous ce dictionnaire? Nou, het is een Nederlands-Frans woordenboek van Prisma. Voor mij betekent het heel veel, omdat toen hij mij dat gaf, ik begreep dat het was een soort van het oplossing van contact en communiceren. Maar het was moeilijk om met hem te communiceren. En ik moest op dat moment beseffen dat Nederlands taal was één antwoord van de vraag hoe zou ik moeten verder leven, omdat ik ik ben vluchteling geweest, dus hoe zou ik verder moeten leven als ik niet de taal kan begrijpen, taal kan praten of beheersen. En zo ben ik vanaf dat moment heb ik beseft dat deze woordenboek had niet alleen maar de betekenis van een woordenboek, van Frans naar Nederlands of Nederlands naar Frans, maar het was ook voor mij een pushpunt, een beetje een drukpunt, dat ik moest meer gaan leren, meer gaan ontdekken. En de taal kan goed, ik ben niet zo goed, maar toch, het was voor mij de mogelijkheid om tot contact met mensen te kunnen komen. Dus de oplossing van de barrière van taal tot een carrière van een toekomst in Nederland. Donc, depuis 2001, vous avez ces dictionnaires avec vous et vous les gardez très jalousement. Klopt. Je kan het zien. Dus het is, ik gebruik het af en toe, daarom het een beetje de kleur een beetje omgegaan, maar het is voor mij nog de belangrijkste. En ik schrijf ook af en toe daar binnen, dus als ik een paar voordelen zie, dus ik schrijf altijd wat ik denk, en dat heb ik toen in een opvangcentrum nog geschreven, dus toen, ik was nog in 2001, toen ik dat schreef, ja, het is best een heel lang verhaal. Et qu'est-ce que vous avez écrit là-dedans, par exemple? Il y a quelque chose de ja, ik heb gedichten. Ik heb veel gedichten geschreven. En alle die gedichten gingen over liefde. Over liefde met mensen. En over liefde van gedachten. Van omgaan met anderen. Van conflicten oplossen. Dus ik schreef toen in Frans. Maar ik ga bijvoorbeeld iets lezen, zeg maar. Ik schreef... L'amour tue l'intelligence, le cerveau fait s'ablir avec le cœur. L'un ne se remplit pas son vide envers l'autre. Et ça signifie quoi pour vous? Ja, voor mij dat betekent zeg maar dat als wij alleen maar naar liefde kijken, soms ben je niet meer slim. Dat het moet een evenwicht zijn. En van de liefde naar de eerste, waar we denken dat de intelligentie daar bezit, zeg maar. Er is geen eenheid. Het is een universele ontdekking van liefde en
van kennis en van intelligentie. Et le morceau de poème était dédié en particulier à une personne ou c'est seulement quelque chose pour vous donner donc, le courage d'exister, de traverser ces moments un peu difficiles de la vie? Ja, het was voor mijzelf. Voor mijzelf, omdat ik had veel nare dingen meegemaakt. Dus van wat ik meegemaakt heb, de enige wat ik nog kan, wat mijn essentie van het leven, was alleen maar de liefde. En de liefde over mijzelf. Dat was de enige. En toch bleef ik met die vraag, ja, hoe zal ik leven? Hoe zal ik leven? Ik ben alleen. Hoe zal ik leven alleen in Nederland? Hoe zal ik verder gaan? Dan moet ik mijn hersenen wel gaan bewerken, de intelligentie. Dan moet ik intelligent zijn. Maar tussen liefde en intelligentie is geen eind. Dus het is een doorstroming van processen die tot eeuw blijft. En vandaar is misschien ook mijn eigenschap opgebouwd. Op basis van hoe moet ik slim zijn, hoe moet ik intelligent zijn, hoe moet ik goed beheersen wat ik moet doen, hoe moet ik omgaan met wat ik zou gaan willen doen. En van de andere kant, wat voor liefde moet ik voor hebben, voor mijzelf en voor de mensen om mij heen. Wie voor mij verdient dat liefde, wie niet. En zo gaat het en dat is eindeloos. Et vous avez écrit ces morceaux dans ce dictionnaire parce que c'est quelque chose que vous comptez garder pour la vie, ce dictionnaire. Ja, dat klopt. Ja, voor mij, ik denk dat het zou nooit weggaan met deze woordenboek. Misschien als ik doorga, ik zou vragen om deze woordenboek ook in begrafenis met mij mee te gaan. Maar ja, het is voor mij weer het was een moment waar ik eenzaam was. En meneer Willem Kramer, ik weet niet of waar hij nog is, of hij nog leeft of niet, maar het is weer heel lang geleden. Hij was al best oud. Maar die meneer die toont over mij wel de liefde om iets te schenken. En het was ook mijn verjaardag. Dus het was voor mij iets die, misschien hij is al vergeten, maar voor mij hij is toch gebleven in mijn hoofd. En hij is continu mijn leven door deze woordenboek. Et pendant ce moment que vous avez écrit ces mots touchants, vous habitiez dans un centre d'asile? Ja, klopt. Het was in OC Pressenbos. Ja. À Breda. Breda, helaas in Breda. Et parlons un peu de votre vie aux Pays-Bas. Une fois arrivé aux Pays-Bas dans un monde tout à fait différent, quelle a été votre impression? De eerste indruk, het was een beetje een soort van het conflicten van wat ik zie, van contrasten tussen mijn omgeving waar ik ben, de mensen die ik ontmoette en tegelijkertijd hoe ziet ik, wat komt morgen, wat zou morgen gebeuren, ja, de angst van onveiligheid. Toch had ik wel het Nederlands. Het heeft mij heel veel tijd gekost om dat gevoel weg te halen. Maar toch tot nu toe, op een bepaald moment heb ik dat ook bij me. Dat, ja, ik ben toch nog niet veilig. Dus wat over culturele conflicten bijvoorbeeld. Ja, ik kom uit Congo, hè, precies uit Mbuji-Mayi. Het is echt in het midden van Congo. Daar wij zien zoveel blanken. En opeens heb je in je omgeving allemaal die blanken. Dus gelijk, dat is een shock, zeg maar, in mijzelf. En tegelijkertijd, ja, de mensen begrijpen je niet. Mensen begrijpen helemaal niet. Je gaat bij een asielprocedure waar mensen misschien geloven je niet. Ze zeggen, ja, je geval is niet geloofwaardigheid. Ja, ze begrijpen helemaal niet. Ze begrijpen niet wat je meegemaakt hebt. En die onzekerheid, die onveilig gevoel.
En toch kom je opeens in een kamp, ja, laat maar het een kamp noemen of een centrum, asielzoekerscentrum, waar je moet omgaan met mensen die misschien heel moeilijk zijn, die brutaal zijn. Die mensen die niet denken zoals jij, die zijn allemaal anders. En die komen ook met hun problemen. En alle die mensen, ja, we zitten allemaal op elkaar. Oké. Nou, ga maar zo verder met dat leven. Ja, tot het moment dat uiteindelijk een beslissing was genomen dat ik moest die OC verlaten. En toen ben ik in 2002 al. En dan moest ik in Den Haag komen. En dus van Breda, van Giezen heen, ben ik tot naar Den Haag. En ja, ik weet nog, mijn eerste plek was ergens daar bij Schouw, ja, ergens daar. Ja, in Den Haag-Zuid, ik weet niet meer de straat, maar ja, Schoutendreef, ja, dat was de plaats. Dus ik moest daar, het was een soort van een opbouwhuis. Ik zat met de 2 jongen, één uit Angola, en de andere uit Westerlanden. En ja, van dat moment moest ik naar school, moest ik wat doen. En langzaam heb ik mijn taal van een niveau 0 naar niveau 1 en niveau 2. En daarna moest ik een opleiding kiezen. Heb ik een commerciaal medewerker gedaan in Mondriaan. En daarna heb ik verder een boekhouderkundig medewerker gedaan, niveau 3. Daarna heb ik administrateur niveau 4 gedaan. En toen heb ik besloten om toch te inschrijven naar hogeschool. Dus ben ik gaan inschrijven in Holland. Nou, ik heb maar 1 jaar niet afgerond, maar ja, dan heb ik gestopt. Voor andere redenen zeker, voor andere redenen, ja. Et vous avez parlé des moments un peu difficiles au niveau de l'AZC, les moments des incertitudes que vous ne savez pas comment surmonter. Qu'avez-vous fait pour surmonter toutes ces difficultés, ces incertitudes, avoir un peu plus de confiance? Ja, ik denk dat persoonlijk, ik weet niet wat ik gedaan heb, maar misschien het hoop. Gewoon het hoop dat het komt goed. Ja, dat is ook een woord wat ik op Nederland geleerd heb. En daar heb ik ook deze kleine notenboekje, zeg maar. Die was een schikking van een arts. Die kwam af en toe mij bezoeken en ik moest met hem even praten, zijn psycholoog. En mevrouw Lina Ling, die gaf mij deze kleine boekje. En ik heb van haar geleerd, het komt goed. Maakt niet uit, het zal toch goed komen. En dat gaf mij misschien de kracht. Dus ook het moeilijk is, en daar gaat het voorbij en de andere dag komt het. En misschien, wie weet, de zon zal schijnen de volgende dag. En zo is het gegaan. Et puis, en quelle année vous avez décidé de venir vivre à Den Haag? In 2002 ben ik in Den Haag gekomen. Ja. Et il y avait une raison pour venir vivre à Den Haag? Ik had een verblijfvergunning gekregen. Dus ik moest van OC. Maar voordat ik mijn verblijf, nee, ik moet een beetje aardig. Ik had een negatief antwoord gekregen. En ja, de opbouw, mijn mentor zeg maar, in het opvangcentrum, die zei nee, ja, ik weet niet hoe dat werkt, maar hij had contact genomen met anderen van het systeem, van de organisatie. Die zei ja, Martin moest de opvang verlaten. Ik denk dat het ook te maken met
hoe de situatie daar ook was. Ik kon niet, ik word gewoon een beetje gek van alles wat er gebeurt. Ik kan me gewoon voorstellen dat verschillende mensen van verschillende landen, die komen met een erg probleem. Ze komen op elkaar en ze moeten daar wonen, ze moeten daar leven. En jullie weten niet hoe en wat zal komen. En elke karakter speelt, elke eigenschap speelt. Die andere mensen zijn super agressief, de anderen niet. En ik weet niet, maar het was een dag, ik werd gebeld om te gaan naar de kantoor en toen ben daar was geweest. Ze vertelde maar ja, je hebt transfer gekregen, dat was het woord. Je krijgt de transfer van OC naar een KWK, zoiets. Kleinkamer van alleenstander, minderjarig, zoiets. Dus zo ben ik vandaag vertrokken naar Den Haag. En ik was niet alleen hoor, het was nog een paar mensen. En toen ik hier kwam, toen had ik mijn mentor heeft mij contact met een andere advocaat gehad. En die advocaat die heeft mij geholpen. En toen had ik een verblijfsvergunning gekregen. Dus het was 3 jaar geldig. Dus vanaf het moment dat ik in Nederland ben gekomen tot Noorden, na 3 jaar zeg maar. Yeah. Donc, à vrai dire, ce n'était pas votre décision personnelle de venir vivre à Den Haag. Vous avez eu un transfert pour... Exactement, ja, klopt, ja, klopt. Et puis, bon, vous avez trouvé une maison à Den Haag à ce moment-là. Ja. Ja, het was een kamer. Het was een huis met 3 slaapkamers. En ik moest een kamer ook daar... ik had een klein kamertje. En daar ben ik gebleven. Ja. Het was bijna alles daar. Een klein keuken waar we moeten indelen met andere jongens. We hadden televisie, een woonkamer. Iedereen heeft zijn eigen kamer. En in de kamer had een bed. Een klein tafeltje, zeg maar. Waar je misschien jouw huiswerk zo kan doen. En dus dat was een beetje de eerste stap. Eigenlijk, laten we zo zeggen, de eerste stap om in Nederlands leven te voelen hoe het is. Omdat in de OC, je hebt niet te maken met Nederlanders. Je hebt te maken gelijk met gewoon mensen die ook vluchtelingen zijn. Dus dat is de eerste stap, ook de eerste goede contact met het leven in Nederland. Een beetje van vrijheid, ja, klopt wel onder toezicht van een mentor. Maar ja, je kan wel genieten, je kan wel zelf koken, je kan wel, je krijgt toen een beetje geld van een opbouwhuis. Ja, dat was iets zoiets. Dus van dat moest jij ook kijken. En ik weet nog, na een paar weken moest ik mijn eerste fiets kopen. Ja, dat is ook Nederlands, fietsen. En toen moest ik ook mijn eerste fiets gaan kopen. Ja. Et s'il vous arrive de comparer ces 2 villes, donc Den Haag et Breda, comment pouvez-vous décrire donc ces changements de OC à Den Haag? Ja, laat zeggen, voor mij het was allemaal een beetje, ik leidde niet mijn leven toen. Hè. Ik moest gewoon doen wat mensen zeggen. Ja, wat zou ik beslissen, wat zou ik kiezen? In Breda, het was een opvangcentrum, dus ik had geen oudste van buiten. In Den Haag, ik moest komen en voor mij het was ook een beetje een soort van, ja, nu is de start van je leven. Nu is het begin van wat je moet doen. Nu begin jij echt. Omdat toen ik in Den Haag kwam, ja, moest ik gelijk inschrijven voor school. En ik moest dit en dit gaan doen, een paar activiteiten gaan doen. Dus dat is dagelijks leven. En zo ben ik ook een beetje verliefd van Den Haag geworden. Ik ben ook een beetje verliefd van Den Haag. Ik vind gewoon, ja, het leven in Den Haag iets mooi, iets goed. En ja, hoe kan ik dat zeggen? Hoe kan ik dat meer uitleggen? Het feit dat ik in Den Haag ben, ja, voel ik me een beetje ook thuis.
een beetje thuis. Zeg maar. Ik heb een beetje liefde van deze stad gekregen. Net als mijn eigen land. Toch ben ik niet in mijn eigen land, maar ik voel me wel hier een beetje thuis. Et pourquoi cela? Pourquoi? Ja, het kan zijn dat ik, doordat ik ben begonnen in 2003 met een bedrijf. Dus ik studeerde nog en toen ben ik mijn eigen bedrijf gaan starten, een schoonmaakbedrijf. En dat heeft mij ook een beetje kracht gegeven, een beetje energie gegeven. Dus ik heb best wel wat gedaan. En contact ook met gewoon de mensen hier. Ik heb ook goede vrienden ook hier ontmoet. Dus het echte leven heb ik dat hier gedaan. Ik heb bijna alle de 4 ook van Den Haag ken ik. Dus het is niet zoals een andere stad of steden. Ik ben niet zo vaak buiten. Dus ik doe bijna alles gewoon hier. Dus dat speelt ook een beetje. En ik denk dat speelt ook over wat ik voel voor Den Haag. Ik vind het gewoon een mooie stad. Ja. Et y a-t-il par exemple des endroits ici à Den Haag que vous visitez le plus? Ja, Scheveningen. Ja. Scheveningen, bij de strand. Ook Kijkduin. Meestal als ik voel me eenzaam of ik ga een beetje met depressie over iets of over iets niet goed gaat, dan ga ik lopen en loop ik langs de zee kom ik tot rust. En dat is iets ook die speelt veel in mij. Over wat ik voel van Den Haag. Het is een plaats waar ik weet waar ik kan tot rust komen als ik wat stress heb. Et il n'y a pas d'autres endroits, par exemple des monuments, des bâtiments spécifiques que vous aimez les plus à Den Haag? Nou, ik heb de verhaal van Johan de Witt. Het is in het centrum. Het is een kunstbeeld van iemand die zo doet. Het is Johan de Witt. Die man had een verhaal in Nederland. En van dat verhaal heb ik wel wat positief van hem kunnen ontdekken. Maar ja, hij is niet zoveel hoor. Niet zoveel. Soms ga ik ook wel naar het Universum Museum. Of gewoon gezellig in het centrum lopen en zo. Die centrum die continu blijft in verandering. Dus ja, dat is het een beetje. Niks anders. Et pour le moment, où vivez-vous à Den Haag? Ja, nu ik woon in Moerwijk. Het is een beetje, laten we zeggen, een beetje achtige buurt van wijken van Den Haag. Maar het is ook een wijk waar ik ook ben ingetrokken op basis van wat ik heb hier gedaan. Ik heb verschillende projecten gedaan in Den Haag, in het kader van de samenleving. En alle deze projecten heeft mij ook tot contact gebracht met mensen. Ik heb een project gedaan over culturele modeshow, om te vechten tegen het misverstand, zeg maar, en vooroordeling over culturen van mensen. Ik heb een project gedaan over welkom in Moerwijk. Een wijk waar een heleboel mensen zijn, verschillende culturen, echt een multiculturele wijk. En tegelijkertijd de verbinding tussen mensen op bepaalde momenten niet sterk is. Dus iedereen is een beetje bij hemzelf, een beetje geïsoleerd. Dus je ziet niet zoveel activiteiten van de wijk of van een straatfeest of zoiets. Nee. Dus ik had een project gedaan om deze verbinding te leggen en te versterken. En ik had ook meegemaakt met een vriend van mij
die had ook een stichting, het Welkom. En een project van culinair Moerwijk. Waar gewoon mensen die zoals ik uit verschillende landen, die kwamen hier en 1 keer per week, dus ze gaan zeg maar een diversiteit van koken laten zien en laten proeven van de ander. Dus dat zijn een paar projecten wat ik hier gedaan heb. Et quels sont étaient vraiment le but, l'objectif de ces projets au niveau culturel? Het was meer, alle projecten wat ik gedaan heb, het was meer om mensen tot elkaar te brengen. Te laten zien dat ook iemand kan van een ander land komen, maar hij heeft wel wat te leren waar hij komt. Dus integratie en assimilatie van cultuur. En tegelijkertijd ook aan de gastenland, ja, wat brengen wij als wij komen? We komen niet alleen maar zomaar, we komen altijd met iets. Niemand kan van A naar B gaan, gewoon zomaar zonder een verhaal. Dus er is altijd iets die heeft gedaan dat hij tot hier is gekomen. Maar omdat hij gekomen is, het is ook goed om te kijken, wat is de boodschap, wat heeft hij meegebracht. Wat is positief van dat persoon. Het is makkelijk, het is heel makkelijk om iemand te veroordelen vanaf de raam. Je ziet een jongen op straat die lopen met een soort petjes op zijn hoofd. Ja, hij loopt een beetje stoer en zo. Je zegt, ja, dit is een crimineel. Maar misschien is hij een heel zachtaardige jongen. Die zou je op straat helpen. Die zou je misschien ondersteunen wanneer je dat nodig hebt. Dus het verbinding tussen de mensen te versterken. En te laten zien dat, laat de kans, breng de mensen bij elkaar. Laat de mensen open. En dat was een beetje het boodschap van dit project wat ik deed. Et en regardant en arrière aujourd'hui, êtes-vous parvenu à renforcer ces liens entre les gens de différentes cultures? Nou, ik denk dat ik heb wel échec, niet echt. Het is wel een paar mensen waar ik goed omga, zeg maar ik heb wel een paar dingen niet, het is maar niet gelukt. Ja, ik moest op een bepaald moment ik moest echt Nederland verlaten, maar ja, het is niet gebeurd. Ik kreeg een beslissing van IND bij verlenging van mijn status, dat ik mag niet werken. Dus ik moest mijn bedrijf stoppen. Dus ik zat zeg maar, nu met een probleem waar ik, dus ook alle die projecten waar ik gewoon een sponsoring kan krijgen, ja, dat moest ik niet doen. Dus dat levert niks op. Dus vandaar, ik kan niks meer verder doen. Ik moest blijven zitten wachten tot een andere beslissing kan worden genomen op mijn situatie. Dus dat speelt ook een beetje. Dus ik ben best actief geweest, maar om te zeggen dat ik heb wel succes met alles wat ik heb gedaan, ja, dat vraag ik me af, omdat de beslissing van de overheid is wel anders dan wat ik had zelf voorgespeeld. Donc vous pensez que vos échecs sont liés à la décision de IND de ne pas renouveler votre statut? Zeker, ja, zeker. Ja. Ok. Mettons de côté les échecs et vos succès alors? Ja, het grootste succes van mij was met mijn bedrijf. Mijn bedrijf, toen ik begon met mijn bedrijf, ik had een min van €50. Dus ik had van iemand €50 geleend om te gaan inschrijven bij de Kamer van Koophandel. Als een schoonmaakbedrijf, eenmanszaak. En na een tijd heb ik mijn eerste contract hier gesloten met Zara, met Inditex. En zo is het gegaan. Van een naar ander. Dus ik had wel personeel in dienst genomen. Ik had een bedrijf. Ja, het ging goed met die bedrijf. Dus na een tijd heb ik van eenmanszaak naar VOF, genootschap van de firma. En daarna, het is echt goed gegaan. Het bedrijf ging echt goed.
Dat was een goed moment. Een andere succes, ja, toen ik zag de projecten wat ik deed, met succes verlopen. Ik weet nog dat ik had de wethouder Rabin uitgenodigd. Hij kwam een beetje laat, die dag. Maar het was leuk, omdat we wachten op hem. En de directeur van het Staddeelkantoor was daar. De Stichting Bogen was daar. Stichting Welkom. Het was gewoon een project waar ik echt veel energie heb ingesteken. Er was nog iemand van een woningcoöperatie. Dus het was best wel veel mensen. En ik had bijna 63 of 62 mensen, nee. 26 nationaliteiten sowieso op die dag gekregen. Het was mijn volgende huis. En toen hij kwam, iedereen zei, ja, laten we beginnen. En ik zeg, nee, ik ga niet beginnen, ik wacht op hem. En toen kwam hij ook een beetje laat en zo. Hij heeft wel excuses aangeboden. En daarna heeft hij het welkomwoorden gezegd. Toen heb ik bij het project gedaan en ik heb met hem ook een beetje een interview gedaan. En daarna, een vriend van mij, die zegt tegen mij, ja, nu besef ik hoe jullie zijn. Met jullie, hij bedoelt hoe Afrikanen denken over de positionering van hiërarchie. Dus we respecteren echt hoe het moet. Dus als die oogige is, die moet een woord zeggen. Dus we wachten op hem. Als hij komt, dan pas gaan we beginnen. En toen zei ik tegen hem, ja, daarom zeggen wij dat Afrikaans heeft altijd tijd. Maar jullie hebben horloge. Ja, we wachten altijd. Dus, maar jullie hebben gewoon horloge, het moet zo zijn. En we wachten. En het was echt een goed succes. Maar daarna, ik heb een goede reacties gekregen. Mensen hebben mij echt met dit enthousiasme geaccepteerd. Bij de volgende actie van de projecten. De wethouder heeft over mij gepraat in een bijeenkomst. Dat heb ik gehoord. Ja, het was een succes. Ja, dat is leuk. Et les contenus de ces activités, c'était quoi au juste? Nou, ik heb... de vos activités à caractère culturel. Ja. Ik had een project, het eerste project was zeg maar Welkom in Moerwijk. In dat project, we gingen praten over wanneer iemand in Nederland komt. Wat zijn de eerste indruk? Ik heb laten theater maken. Het theater ging over wat is de culturele conflict bij aankomst van iemand in Nederland. En wat verwacht je? Het was de tijd toen mevrouw Verdonk had gezegd dat wij moesten inburgercursus volgen. Iedereen die in Nederland bent, moet in. Dat was heel goed en dat vind ik prima. Het was een geslaagd project van hem. Het is ook belangrijk dat de talen moeten worden geleerd. En mensen moeten begrijpen wat Nederlandse samenleving speelt. En ik vroeg me af, maar waarom vraagt de overheid niet wat verwachten wij van Nederland? Nederland verwacht van ons te integreren, de inburgeringscursus. Maar wat verwachten we van Nederland eigenlijk? En dat vraag, die speelt ook in het theater. Ik heb met je laten zien, ja, iedereen verwacht iets. Maar wat? Hoe kunnen we dat duidelijk laten maken? En daarna, we hebben een debat ging uitvoeren over hoe de samenleving is in Nederland. Hoe het is belangrijk om Nederlands taal te praten. En ik weet nog dat dit was de directeur van het Staddeelkantoor.
die ging dat uitvoeren. En er was een vrouw, die kwam uit Congo, die wou een reactie doen, maar die kon geen Nederlands woord spreken. Maar toch, die directeur van het stadelijk kantoor toen, hij heeft er toch tot contact, tot communiceren, tot in communicatie gekomen met dat vrouw. En ze proberen en tot opeens de boodschap was duidelijk wat zij bedoelt. En dat is het moeilijkst, om twee mensen van verschillende landen bij elkaar te hebben. Maar toch is een brug die ontstaat door proberen, door meedoen. En ja, mensen gingen gewoon goed om elkaar. En het was nog een andere activiteit, het was een modeshow. Afrikanen in het algemeen houden van kleding. Afrikanen houden van chic te zijn. Soms iemand die echt armer is, maar hij koopt duurde kleding. Soms hij heeft niet thuis, maar hij koopt een duurde kleding. En wat speelt eigenlijk daarmee? Hoe is het mogelijk om de gastenland te begrijpen dat fenomeen? Dat heb ik ook een beetje kunnen uitleggen in dat project. Het was een culturele modeshow. En we laten zien een beetje een aspect van Congolezen over de kleding, uiterlijk van Congolezen. Maar tussentijd, ik had ook we hadden ook een paar schilderijen opgehangen in de muur om te vertellen waarom mensen vluchten naar Nederland, waarom komen mensen naar Nederland. En elke schilder had een boodschap. Het was bijvoorbeeld een vrachtwagen waar er is een dak op een vrachtwagen. Je kan je voorstellen een auto met een dak. Dus de boodschap daarmee was gewoon: mensen hebben geen huis. Mensen hebben gewoon moeite met het leven. En door die problemen van economische problemen, mensen kan ook vluchteling zijn. Ook dat Nederland mag een economische vluchteling ontvangen, maar dat bestaat. Maar daarnaast, er was ook een andere schilderij, die ging over meer dan 8 miljoen vrouwen die zijn dood in Congo door de oorlog tussen Rwanda en Congo. En alle deze problemen, die heb ik ook kunnen laten zien. De consequentie van, door goud, door coltan, door kobalt, door petrol, door alles wat in Congolese grond is. En dat heb ik ook kunnen laten zien. Door deze problemen is mensen gevlucht. Dus het probleem van vluchtelingen moet worden aangepakt. Niet met de lezing, niet met het sturen van geld of van dit en dat. Het moet aangepakt met de multinationale bedrijven die gaan daar om deze materiële of grondwaarde goud te krijgen. Dus het was een beetje boodschap, verschillende boodschappen die draaien een beetje om. En uiteindelijk, ja, er is nooit iets zonder dansen, Afrikaanse dansen. Dus we hebben ook een beetje laten zien hoe Afrikaan genoten en zo. Dus ze maken altijd een beetje feesten bij, een beetje Afrikaanse muziek. En in die Afrikaanse muziek, het was een Congolese teamband van jongens die zijn hier geboren. Die zingen zeg maar in Nederlands en Lingala in Frans. En daar zie je ook dat er is een speling en een soort van gemengd talen die ontstaan waar mensen met verschillende culturen komen. Dus het is niet allemaal talen, maar het is ook van allerlei dingen. Dus het was een heel groot project met verschillende boodschappen daaronder. Et à la question de savoir ce que nous attendons des Pays-Bas, et la réponse était quoi? Nou, niemand kon het antwoord geven. Ja. Maar ik denk dat als iemand in Nederland komt, hij verwacht niet meer dan gewoon de kans te verdienen.
de kans te verdienen. Dat is heel belangrijk. Geef hem de kans. En de kans dat je vandaag aan hem geeft, het kan een goed effect hebben op duizenden andere mensen die nog in Afrika zijn. Omdat, stel gewoon voor dat als iemand die komt uit een oorlogsgebied, hij wil gewoon tot rust hebben. Hij wil gewoon een normaal leven hebben. Hij gaat nooit tegen de wet. Hij zal nooit iets crimineel gaan doen, omdat hij komt aan een probleem. Hij gaat nooit een ander probleem veroorzaken. Nee. Hij wil gewoon een plekje waar hij kan rustig blijven en zijn leven daar doen. Maar op het moment dat verzoek is niet begrepen, ja, daar wordt het systeem voor hem net als een nachtmerrie. En van dat moment moet hij overleven. Maar hoe zal hij overleven? Daar komt het probleem. Daar gaat hij weer misschien naar criminaliteit vallen als dat wordt aan hem aangeboden. Dan komt het nog probleem en een probleem en een probleem. Dus het onderzoek kan worden gedaan over wat verwachten mensen, migranten naar Nederland, wat verwachten ze. En ik denk dat dezelfde vraag kan ook een beetje omgedraaid worden. Omdat we weten, Nederlanders zijn overal, hè? Zijn in alle landen, zijn Nederlanders die daar wonen. Wat verwacht Nederlanders daar in die landen waar ze zijn? Stel je voor dat je bent in een land waar je niet begrepen wordt. Of waar je wordt gejaagd. Of waar je alles wat je doet, het is gewoon gezien als niet goed is. Ja, ik denk op dat moment, ja, ja, wat ben ik hier aan te doen? Dus het leven, het wereld draait door. Het wereld draait door. Dus het is goed, het is belangrijk dat wij hand naar hand schenken en ondersteunen voor een betere toekomst. Et vous, personnellement, qu'est-ce que vous attendez à ces moments-là des Pays-Bas? Nou, ik ben gekomen hier als een jonge. Ja, ik wist niet dat ik zou naar Nederland komen. Ik wou gewoon een veilige plek hebben. En zo ben ik hier tot in Nederland gekomen. En ik verwacht niks eigenlijk van Nederland. Ik wist ook niet of ik hier tot vandaag zou leven. Maar ja, toch ben ik. En dat zegt, ja, gelukkig, dank je God. Maar wat verwacht ik nu van Nederland? Het begrip van mensen. Dat is heel belangrijk. Ja. Mensen willen gewoon een plek waar ze vrede kan hebben. Ja, mensen kunnen zeggen, ja, dit Nederland is vol en zo en zo en zo. Dat is wel waar, het is best vol. 17 miljoen mensen, het is niet niks, het is best veel. Maar ik denk dat Nederland kan nog meer en beter doen in een andere wereld, niet alleen maar hier. Et vous avez dit que vous avez, une fois arrivé à Den Haag, vous êtes parti à l'université, au collège. Qu'est-ce qui vous a poussé à choisir l'administration, le business administration comme étude? Ja, ik denk dat het is ook een beetje het wiel van de vak waar ik prettig voel. Ja, ik voel me meer in dat richting. Ja. Ik heb een beetje inzicht van cijfer en zo. Een beetje organisatie van dingen. Maar ook mijn eigenschap. Ik denk dat mijn eigenschap speelt ook daar mee. Met mijn bedrijf voelde ik dat ik moest een beetje leider zijn. En ik zie me meer met dat eigenschap, capaciteiten. En ook voor mijn bedrijf vooral. Omdat ik moest ook mijn contabiliteit, mijn boekhouding vast goed netjes houden. En dat is ook een beetje een paar effecten die heeft meegespeeld. Ja. Et depuis quand vous avez ces ambitions? Depuis le Congo ou c'est quelque chose qui était évolué
À partir Nou, d'ici. het is vanaf hier. Ik denk dat toen ik klein was, ik droomde om een arts te worden, een dokter te zijn. Ja, dat was gewoon mijn, of een piloot te zijn, gewoon. Dat was gewoon mijn droom en zo. Ja, als ik groot word, word ik of een piloot of een arts. Maar ik heb de kans niet gekregen, dus de leven is een beetje onjuist op een bepaald moment. Maar ik denk dat als ik nou in Congo was, misschien ik weer mijn droom kunnen realiseren. Maar ja, zo gaat het niet. Dus je weet nooit wat morgen zou gebeuren. Toch? Et si par exemple vous pouviez avoir 3 V aujourd'hui, quels seraient-ils? Ja, 3 grootste wensen. Mhm. De eerste grootste wens wat ik zou doen, het is de vrede in Afrika. Vooral in Congo. Ja, voor mij is het heel belangrijk en de gelijkheid tussen mensen. Mensen sterven daarna door dat de aarde is rijk. Dus de slachtoffer van niks. Het is niet eerlijk, het is niet juist. Dus mijn grootste wens gaat meer over de continent van Afrika en in Congo, als ik dat kan segmenteren. De tweede grootste wens is om de kansen te krijgen. Ik denk dat iedereen verdient wel een goede kans. En mensen moeten niet worden behandeld gewoon op basis van wat de nummer is, papier is. Dat Nederland is zo bureaucraat dat wat je zegt, wat wordt geschreven. Wat wordt geschreven, dat bepaalt wie je zou worden. En dat is niet menselijk. Het is tegenwoordig dat we moeten een beetje tot de menselijke kant terugkomen, denk ik. En ik hoop echt de kans. De kans om niet alleen maar met Nederlandse overheid, maar de kans ook voor God. Dat God mij gewoon kans geeft om te laten realiseren wat ik zou graag willen doen in mijn leven. Ik denk dat we hebben heel veel dingen te doen en ik ben nog best jong. Dus, ja. En de laatste grootste wens, ja, dat is voor mijn kindje. Dus dat is voor mijn kindje. Dus ik hoop gewoon het beste voor haar. Dus dat is voor mij ook het afsluiting van wat ik net, mijn gedicht, wat ik net las. De eerste en de liefde, intelligentie en liefde. Dus alles draait over liefde voor de wereld. Liefde voor mensen, die gelijk kans geven voor mensen. Maar ook de wetenschap zonder grens. Donc vous êtes papa déjà? Ja, klopt. Et Ja. comment s'appelle votre fille? Elle a quel âge? Ik heb een kindje en een meisje, zij heet Bea. Zij woont in België met haar moeder. Ik ben niet samen met haar moeder, helaas. Maar zij is nu bijna 4 jaar oud. En ja, zij is geboren in 2011, op 7 april. Ja, dat is, ze geeft mij de kracht. Zij is alles voor mij. Ja. Et son nom, Béa, ça signifie quelque chose, parce que je sais bien qu'en Afrique, en donnant un nom, le nom doit avoir une certaine signification. Ja. Ça signifie quelque chose? Hein? Nou, zij heet Bea Mwamba Lonja. Mwamba Lonja is mijn naam. Ik heb ook van mijn ouders gekregen. Bea voor mij, ja, de naam heeft wel een betekenis voor mij. Heel groot C'est comme betekenis. béatitude ou... Het is ook een soort vandaar, maar ook wij geloven dat elke naam volgt die persoon. Dus wat jouw naam betekent, wat word je? Zo geloof wij, zo geloof ik ook.
En Bea is iemand die een groot hart heeft. Een groot hart. Die open is en die draagt veel. Mijn dochter, zij is geboren toen mijn bedrijf was bijna in failliet. Het was de moeilijkste periode waar ik was te vechten tussen hoe moet ik de bedrijven laten werken of moet ik alles stoppen en weg gaan van Nederland. Ik herinner me nog dat ik moest een moeilijke beslissing nemen om naar België te gaan. Omdat haar moeder, dus zij woont in België, zij is Belgische nationaliteit, zij heeft Belgische nationaliteit. Dus moesten wij zeg maar daar gaan. En zo is het gebeurd dat zij is ook daar geboren. Maar zij heeft van mij, de tijd dat ik meer liefde voor haar gaf, dat moment was ik in een moeilijke situatie. En vandaar dacht ik, ja, wat is de mooiste naam wat kan ik geven? Alleen met de naam dat zij kan mij dragen zoals ik ben. Met de moeite wat ik had toen. En zij is echt een super meisje. Ik denk dat naam speelt gewoon op haar. Zij is zo blij. En ook, zij is, ik zie haar zoals mijn moeder. Dus dat alle deze aspecten speelt. Zo. Et comme vous n'êtes plus ensemble avec sa maman, et vous la voyez très souvent? Af en toe, ja, af en toe wel. Het is niet makkelijk. Zij is in België, ik ben in Nederland. Maar af en toe kom ik tot een paar oplossingen met haar moeder om haar te krijgen. En wij gaan nooit. Ja. Het is niet makkelijk hè, om vader te zijn. Tegelijkertijd, je weet dat jouw kindje zo ver van jou is. En vous entendant parlant comme ça, on voit que vous avez vraiment un grand cœur. Ce qui me ramène à la question de savoir le plus grand compliment que vous ayez jamais reçu dans la vie. Et quel est le plus grand compliment que vous ayez jamais reçu dans la vie? Wauw, dat is moeilijk te zeggen. Ik denk, het grootste compliment was van Bea's moeder. Ik denk dat toen zij bij de bevalling, omdat we waren nog samen, ja, zij zegt, ja, je hebt mij een vrouw gemaakt. Ik ben vrouw geworden. Ja, ik ben moeder geworden. Dus ze dankt mij daarover. Ik denk dat is de grootste compliment. Et pour toi, cela a été très capital. Ja. Dus sommige dingetjes wat gebeurt, we weten nooit waarom. En ik weet niet waarom het is ook zo, maar ja, het leven is gewoon een beetje keihard geweest en oneerlijk geweest. Maar ik denk dat het grootste compliment wat ik gekregen in mijn leven was van haar. Toen zij het was de dag in het ziekenhuis in Saint-Luc. Die dag waar zij ging bevallen. Zo. Zei, ja, dankjewel Martin. Ik ben moeder, je hebt mijn moeder gemaakt. Et c'était ici à Denain ou? Nee, het was in België. Ja. Et bon, je vois certainement qu'il y a tellement de hauts et de bas dans votre vie. Et ce qui m'amène à vous poser la question de savoir ce qui vous effraie le plus maintenant dans votre vie. Ja. Mijn grootste angst is, na alle deze tijd dat ik in Nederland ben, dat ik blijf met onzekerheid over de toekomst. Ja, dat is mijn grootste angst. Ja, ik weet niet of ik wat verdien, of heb ik nog niet goed bewerkt wat speelt in mijn hoofd.
Dat ik heb heel veel gedaan, maar tegelijkertijd ik blijf onzeker voor de toekomst. Ik blijf onzeker over wat mogelijk kan spelen. Met alle veranderingen wat gebeurt in Nederland. Je weet nooit. Et pourquoi cela? Ja, je ziet het zelf, hoe het systeem wordt. Je ziet hoe mensen, hoe gewoon een beetje xenofobie, het xenofobie stijgt in de maatschappij. Je ziet hoe allerlei kanten speelt, van economisch kant tot naar sociaal. Dus de verandering is keihard. In zo'n korte tijd, 2001 tot nu, zoveel verandering. En dat verandering heeft ook gelijk te maken met wij, ik als buitenlander, direct. Ja, en dat is voor mijn grootste angst. Ja. Want wij weten nooit wat kan mogen gebeuren. En de situatie kan van de goede kant zijn, ook kan van de slechte kant zijn. En die onzekerheid, hoe lang het bestaat, hoe erg het is. Ja. Et qu'est-ce qui, vous pensez avoir causé un tel sentiment d'insécurité? C'est la société ou des événements? Ja, ik denk dat de verandering en alles wat gebeurt. Kijk, ik geef een voorbeeld over de toekomstzekerheid. Heel veel mensen van mijn generatie in Nederland, ze wonen niet meer in Nederland. Ze zijn allemaal weg. Heel veel zijn weg. Heel veel. In de jaren misschien zijn wij 3 of 4 mensen die ik kan nog zien en herkennen. Waarom? In 2006 of 2007 was het de strategie van intrekken van verblijfsvergunning bijvoorbeeld. Ja, dat heeft gespeeld, mensen zijn weggegaan. Dus dat speelt altijd. Ja. De verandering van de politiek, de visie van Nederland, de verandering van de sociale zekerheid van Nederland, de verandering van de toekomstvoorspelling van Nederland. Ja, dat zou kunnen een negatief effect hebben over ons als buitenlanders. Maar ik hoop dat we zullen niet meer terug draaien zoals in Afrika, in Zuid-Afrika, met de tijd van Mandela, de Desmond Tutu en Engeland en de Zulu. En ik hoop het niet. Ja, het is voor grapje, maar dat kan. Ja. Y a-t-il une chose que vous avez jamais voulu obtenir, mais que jusqu'à présent vous l'avez pas eu dans la vie, surtout ici à La Haye, aux Pays-Bas en général? Wat zou ik graag willen hebben, maar ik heb nog niet ontvangen. Ja. Ja, ik weet niet. Ik weet niet. Wat zou ik graag willen? Ja, ik weet niet. Ik denk niet dat ik iets zou... ja, ik weet niet. Bon, ça peut être n'importe quoi, comme un deuxième enfant. Ja, ik weet helemaal niet. Maar ja, misschien de wens in de toekomst, ja, ik weet niet. Er is altijd iets wat ik... misschien zou ik dromen een boot te kopen of zoiets. Ik weet niet. Maar ja, ik denk dat het dan best wel wat. Maar ja, soms het zo te noemen, dat komt niet. Omdat, kijk, Nederland is een land waar veel rijkdoms is. Dus wat je wil, je kan het wel hebben. Je moet gewoon aan werken voor. Dus zolang dat je daar gaan werken voor, dan ga je dat gewoon. Dus als je een auto, ja, dan moet je werken en dan heb je een auto. Dus, zolang dat het hangt van jezelf af, dat ga je het.
Maar zolang als dat niet van jezelf, als dat niet hangt van jezelf af, dan is het wel een probleem. Ja, omdat daar andere mensen gaan beslissen op jouw naam, op jouw plaats. Dat is moeilijk. Ja. Maar voor mijzelf, wat ik zou gaan willen doen, ja, ik werk voor en ik krijg het wel. Maar als het niet van mij houdt, dan kan ik niks aan doen. Juste une question un peu relaxe. Avez-vous des hobbies ou des intérêts particuliers? Ja, zeker. Mm. Zeker. Et quels sont ces... Ik lees heel veel. Ja, dat is een van mijn hobby. En wandelen. Ja, ik hou ook om oudbouw, een beetje gewoon oud gaan en zo. Ja, iets wat ik ook leuk vind is gewoon reizen. Ja, ontdekken van mensen. Dat is iets wat ik zou nou met plezier gaan doen. Ja, dat kan misschien. Wat ik zou nog doen. Ja, gewoon reizen. Door de wereld gewoon draaien. Zo. Reizen. En mensen ontmoeten, cultuur ontmoeten. Leren van andere mensen. Ja. Dus ik lees. Ik hou van lezen. Ik hou van studeren. Dus ik hou van heel veel doen. Ja. Et quel genre de livres vous lisez souvent? Ja, nu ik ben meer bezig met een beetje het Afrika-verhaal van elke land. Ik probeer een beetje te begrijpen van 1885 wat speelt, zeg maar, toen ze hadden besloten om indeling van Afrika te doen. En deze stam van gewoon zo wordt gesplitst. Je bent van Congo, je bent van andere Rwanda bijvoorbeeld. Dus die mensen die woonden gewoon voor samen, die woonden gesplitst. En die impact van tot nu toe, hoe dat speelt, dus dat zien wij ook in België. Dus een gedeelte is Frans, gedeelte aan de Frans is... Dus ik lees een beetje op dit moment meer over Afrikaanse geschiedenis. Dus vanaf 1885, wat gebeurt en hoe is verschillende ontwikkeling gegaan. Van de kolonisatie tot slavernij. En ja, en wat nu speelt in Congo. Mijn hart zit nog een beetje in Congo. Het is gewoon vreselijk wat daar gebeurt. En er is een spreekwoord die zegt, als je niet weet jouw verhaal, jouw verleden, je zou nooit jouw toekomst en jouw heden en jouw toekomst voorspelen. Dus het zou moeilijk om de toekomst met de zekerheid te voorspelen, zolang dat wij weten niet wat gebeurt. Toen de beslissing was genomen om Congo zoals het is te hebben. Ja. Vous arrive-t-il aussi souvent de lire l'histoire des Pays-Bas? Ja, Nederlands niet echt. Ik heb het wel op school geleerd. Van de film Famille Fouranier, Napoleon Bonaparte, de invasie van Frankrijk, van Rome. Een beetje geschiedenis in het algemeen van Nederland, dat heb ik wel geleerd op school. Ja. Nu, ja, ik ben niet zoveel, ik heb niet zoveel interesse. Ik ga je wat vertellen. Ik heb een keertje, ik moest de Nederlandse vlag kopen. En dat is heel grappig, omdat ik vroeg bijna 10 Nederlanders, waar kan ik die Nederlandse vlag gaan kopen? Ze wisten het niet. Dus in eigen land, ze weet niet, ja, moet je maar niet. Dus het interesseert me helemaal niets. Toen, ik heb mijn oude man gevraagd, die zei, ja, je moet bij dat plaats gaan. Dus bijna de 11e persoon, die gaf mij die goede antwoord. Dus ja, nu mensen in Nederland ze hebben meer aandacht over ontwikkeling. Wat ze zijn aan te doen, maar niet echt over geschiedenis. Ja, denk ik niet. Et que retenez-vous de votre vie en Afrique en comparaison de la vie que vous menez aujourd'hui à La Haye? Ja, in Afrika, ik was een jongen met veel toekomst, met veel energie. Ik kwam niet uit een slechte familie of zo. Nee, mijn familie was gewoon goed.
hadden een mogelijkheid om een goede toekomst te kunnen krijgen. Maar helaas, het is zo gedaan. Maar in Nederland, hier heb ik geleerd wat het moeilijkste is. Wat nee is. Wat mag niet is. Ik heb hier van Nederland geleerd wat echt negatieve beslissingen betekent als je dat krijgt. Wat speelt op de laatste seconde van een beslissing die kan jouw leven tot het drama brengen. Dus er is wel een grote contrast. Maar toch wel, in Afrika is wel moeilijke dingetjes wat niet hier is. Ja. Daar, ik moest bijvoorbeeld mijn huiswerk doen met de lucht van de man. Ja, je moet misschien met die kleine lampjes studeren. Maar hier heb je gas, heb je elektriciteit, heb je alles bij. Ja, in Afrika, je krijgt niet pindakaas met nootjes, pindakaas met tonijn, pindakaas met dit, pindakaas met dat. Nee. Dus je hebt gewoon, of pindakaas klaar. Maar hier heb jij zoveel van allerlei. Dus je hebt pindakaas met de kleine nootjes, pindakaas met de grote nootjes, pindakaas met dit, pindakaas met dit. Dus je hebt gewoon van alles. Maar toch, mensen zijn nooit blij. Dus je wil altijd nog hebben. Maar in Afrika, met de klein, zijn mensen gewoon blij. Dus er zijn gewoon grote contrast. Grote contrast. Dus van al die contrast zeg ik, een vluchteling uit Afrika die in Nederland komt, hij komt nooit voor criminaliteit. Hij komt gewoon voor rust, omdat hij is een vluchteling. Hij heeft er wat naar meegemaakt. En als die persoon een kans krijgt, hij kan een grote bijdrage aan de maatschappij brengen dan wat u kan voor zelf denken. Ja. Vous pensez que la vie ici a changé votre perspective en général? La vie que vous menez ici à La Haye, aux Pays-Bas en général? Ja, ik denk dat ik ben ook een beetje volwassen geworden in mijn hersen. Ja, het klopt ook, ik ben hier als kind gekomen. Maar ik denk dat ik zie meer de toekomst in Nederland anders dan als ik in Congo bijvoorbeeld zou moeten zijn. Ja, mijn leven in Nederland heeft mij een beetje streng gemaakt, een beetje duur gemaakt. Maar tegelijkertijd, ja, ik heb meer geleerd. Ja, heel veel geleerd. En ja, dat bouwt mijn persoonlijkheid. Hè. Het moet ook zo zijn, anders het is anders. Dus, ja. Et si par exemple, aujourd'hui, vous écrivez votre histoire, en combien de chapitres pouvez-vous la diviser votre Ja, ik weet niet. Dat is best een moeilijke vraag, maar tegelijk is een grappige vraag. Ik zou nooit weten, maar ik denk dat het zou in 2 tom moeten zijn. 2 tom. Dus eerste tom, gewoon het kind in Afrika. Een gelukkig kind in Afrika. Ja. En de tweede tom? Ja, het leven in Nederland. Het leven in Nederland. Ja. Ja, ik denk dat zo zou dat kunnen zijn. Ja. Et en résumé, qu'est-ce que vous écrivierez dans le tome 1 et dans le tome 2? Ja, zoals ik zeg, het gelukkige kind in Afrika. Iemand die het geluk in Afrika is niet zoals hier. De vrijheid van Afrika is niet zoals hier. Mensen zijn arm. Ze sterven met alles. Ze moeten altijd wat van Europa krijgen en zo. Dat is wel waar. Maar deze mensen, ze weten nooit de woorden stress. Bestaat niet van stress. Ze leven gewoon daar, maar wel gelukkig. Die contrasten van armoede in Afrika en armoede in Europa is helemaal anders. De realiteit van de behoefte van het leven, het dak, het kleding en het eten. Die 3 contrasten
Als we dat verplaatsen in Afrika, is het anders. En als kind in Afrika heb ik nooit geleerd dat deze dingen het probleem is. Dat klopt, omdat ik kom uit een goede familie. Maar er zijn ook mensen die gewoon uit een arme familie zijn. Die misschien deze een probleem is. Maar ook met deze situatie. Een kind leeft gewoon normaal. Ze ziet deze kind gewoon blij, gelukkig. Te vergelijken met wat wij zien op televisie, aan een kindje die ergens op straat zit en zo, zonder eten en zo. Ja, ik weet niet of dat echt zo is. Ik kom sowieso uit een provincie. Ik weet niet of dat zo is. Het is wel een moeilijke provincie op dit moment in Congo, zo te zien op media. Ja, maar ik, in dat boek, in dat tom, ik zou praten over de goede kant. Ja, van een kind in Afrika. In de tweede tom, ja, daar ga ik willen praten over de eerste stap in Nederland. Ja, vanaf het moment dat je uitstapt van vliegtuig, tot het moment dat je, ja, zoals ik nu ben, voor jou. Yeah. Vous vivez aux Pays-Bas depuis déjà environ 13 ans, 14 ans. Êtes-vous en contact avec d'autres Congolais, des organisations congolaises? Ja, ik ben ook in contact met veel Congolese en ook een Congolese organisatie. Nu er is een activiteit van Caribou Baby, is ook een organisatie die daar is. En is onder toezicht van STEP of zo is. Waar ik een paar activiteiten ook meedoe. Ja, we zijn wel, maar niet zoveel. We doen ook niet zoveel. Omdat hier in Europa mensen zijn meer individueel. De verbinding is niet zo sterk. Maar toch, wanneer we ontmoeten, Afrikanen zijn Afrikanen. Warme bloeden. Ja. Zo gaat het. Ja. Et on arrive presque à la fin de cette interview. C'est pourquoi je voulais vous demander si vous avez encore quelque chose, par exemple, que vous vouliez ajouter, quelque chose que vous n'aviez pas dit, mais que vous aimeriez quand même dire. Ja, ik zou graag willen zeggen, ergens bedankt. Bedankt voor deze interview. Ik hoop dat ik ben niet de enige die zal interview doen. Ik denk ook dat ik hoop dat mensen zou achter deze beelden begrijpen van het moeilijkste tot het gelukkigste van wij als vluchteling in Nederland. Wij verwachten niet dat Nederland voor ons alles gaat doen. Nee, dat verwacht een vluchteling niet. Hij wil gewoon een rustig plekje hebben en een kans krijgen om de nachtmerries wat hij meegemaakt heeft achter zich de rug te krijgen. En dat is wat ik kan zeggen. Ik bedank jullie voor deze actie. Ik vind het erg interessant. En ik hoop dat het is niet de laatste. En ik zou graag nog willen, als het mogelijk is, in de toekomst, als jullie kunt zeker, een goede documentaire gaan doen. Hoe moeilijk het is om mensen die in een opvangcentrum leven. Hoe het is daar precies met deze mensen. Misschien is het anders nu dan mijn tijd, maar dat is belangrijk om te laten zien de realiteit. Et j'ai entendu que votre but, durant la période que vous organisez différentes activités, était de faire en sorte que
les gens puissent développer un lien particulier entre eux. Vous pensez que pour vous, cela est une contribution que vous vouliez apporter à la société hollandaise ici à Den Haag et en particulier à Moerwijk? Ja, inderdaad. Ik denk dat was voor mij een bijdrage, een concrete bijdrage. En mensen die kwamen het was op 20 maart bij Kornehuis. Toen ik het project uitgevoerd. Zij hebben tussen hun contact ingewisseld. Telefoons, e-mail en zo. Misschien tot nu toe, ze zijn in contact. Dus mijn doel was mensen tot dichterbij brengen. Voor mij het was gewoon een grote wens dat deze mensen tot dichterbij hebben. En de verbinding tussen de mensen. Hoe sterk het wordt, hoe beter het is. Dan voorkomen wij het vooroordeling, het misverstand. En dan bouwen wij een betere toekomst. Een leefbare omgeving. En dat was het was mijn bijdrage. En ik hoop dat die kans zal ik weer dat ingrijpen of krijgen om deze projecten weer te gaan doen. Misschien op dezelfde manier, misschien op de andere manier. Maar wel te gaan doen. Donc, dans l'avenir, vous avez toujours l'intention d'organiser de telles rencontres, de telles activités. Ja, klopt. Er is behoefte. Er is heel goed behoefte. Je moet gewoon zien hoe mensen zijn in de omgeving. Mensen zijn gewoon eenzaam. Ik ging een paar, 2-3 dagen geleden bij de supermarkt. Ik ontmoette iemand daar, die was alleen in de supermarkt te praten. Hij praatte zelf. Ik gaf hem goeiedag meneer. Gelijk, hij ging open zijn hart. Hij vertelde me over alles wat hij meegemaakt. Dat zijn vrouw weg is, dat dit en dat. Ja, mensen lijden. Gewoon. Dus er is geen verbinding. Er is geen vriendschap. En dat heeft niet alleen maar te maken met één persoon. Ook met alles wat in onze omgeving meespeelt. Ik heb een buurman naast mij. Hij is hyper asociaal geworden. Toen hij was gewoon goed. Was hyper asociaal. Ik ging toen met hem een beetje praten, zo een beetje biertje drinken. En nu als ik hem zie, ik herken hem niet meer. Ja, wat gebeurt in zijn leven? Je zou nooit weten. Ja, het interesseert me ook niet om te weten wat hij in zijn leven speelt. Maar ik denk dat mensen moeten gewoon blijven vriendelijk zijn met andere mensen. En dat is heel belangrijk. En een betere toekomst bouw jij met goede steen. En de goede steen is de verbinding tussen ons. Is de relatie met jouw omgeving, met jouw buren, met mensen die om jou heen komen. Et vous faites ceci pour tout le monde ou en particulier certains groupes de personnes? Ik ben open mensen voor iedereen. Ik sluit nooit mijn mond wanneer ik kan praten. Dus ik zeg gewoon wat ik denk. En ik denk dat ik doe het gewoon voor iedereen. Ja. Het project was bedoeld voor iedereen. Het is ook goed te vinden op internet. We kunnen zien dat het was Afrikanen, het was Indiaans, het was Somaliërs, het was Congolees, het was Europeaans, het was Nederlanders. Maar van diversiteit van mensen. Ja, dat is gewoon de kracht van wat ik doe. Ja, en daar herken ik mezelf. Ik herken met zo'n activiteit. Ja. Et ils étaient tous des gens vivant à Den Haag, à Moerwijk ou partout? Volgens het project het moesten wel mensen van Den Haag zijn, maar ook afsluitend van Moerwijk. Die moeten meedoen. Maar de mensen die kwamen, ze kwamen van overal. Hè. Ik heb mensen die
van Delft gekomen. Ja, mensen die zijn van Scheveningen gekomen. Dus van overal ze waren gekomen. Ja. Dus het is een open project voor iedereen. Mag niet out te wie. Het interessante is dat het boodschap wordt duidelijk verteld en de mensen begrijpen duidelijk wat speelt. En vanaf dat moment ga je zelf bekijken. Ben ik zoals dat persoon die wordt gespeeld in het toneelstuk? Ben ik zoals dat persoon die egoïstisch is? Of ben ik zoals degene die open is voor anderen, die kan makkelijk anderen komen helpen als het nodig is? Als het een noodsituatie is. Et qu'est-ce qui vous manque aujourd'hui pour continuer à organiser ce genre d'activités? Nou, zoals ik heb gezegd, IND heeft bepaald, ja. De beslissing van IND was keihard duur. Ik moest Nederlands zijn, maar ik moest werken. Tenzij ik heb een werkstelvergunning. Ja, maar dat is onmogelijk te krijgen. Dat kan ik niet zelf doen. Het zijn bedrijven die moeten het voor mij doen. Maar voordat die bedrijven dat gaan doen, ze moeten laten weten dat in Nederland er is niemand die kan voor dat werk gaan doen. In Europa er is niemand die kan voor dat werk gaan doen. Daarom ik dat kan. Dat is super onmogelijk. Het is gewoon een keiharde beslissing. Ja. En dan ben ik slachtoffer van. Maar ja, zo gaat het leven. Ik hoop dat de toekomst zou nog beter zijn. Ja. Bon, je vous remercie beaucoup et ça fait du bien vraiment d'entendre votre expérience de vie ici aux Pays-Bas. Donc, merci beaucoup. Bedankt.